werd het zinlucht tot naar je feesten stuurt. Daar gaan oud en nieuw voor altijd hand in hand. Daar blijft alles in zijn waarde en in stand, in het huis van ons land. Hand in hand, in de Frieskelon bijna. Nou, daar ben je wel weer. Goed, Jim werd te zien. Hey, gaat het lekker met het jongen? Ik hoop het wel, want natuurlijk de 22e maand, wij zijn al even goed voor. Mij en waarin. Ik wil hem nog even een heel veel succes wensen en goed oefenen. Dan zeggen we maar de 22e. Net hier het woord, de tak ons brengt het zeil. Maar het leven